Semi bro man, lekker man. The man is here in Cape Town, huh? Ready for the tents? Man lijkt goed hè? En wie is die nieuwe man hè? Waar is die man? Oh, zit jelle, easy. Die tegentrap, joh. Die zie je 5 poot. Zit nog een tierische, hè? State your name and surname. Your name is Peter John Joseph. PJ. Ja, dat is gewoon met pizza. Nee, lekker pizza. Ja, zeg maar bro man. Ja, zeg bro. Enjoy it. Enjoy. Great lighting, great lighting.